Ik ben niet per se heel snel bang aangelegd, maar ik dacht wel echt, wat gebeurt hier, jongens? I see you. Hij is al weg. Jongens, wie heeft er van 407 geld weggejoepeld? Gadverre. Deze stijf met je lange benen. Ik pak de envelop. Ja, maar iedereen gaat voor zichzelf nu. 2 jokers. Die zijn voor jou. En opeens kreeg ik een soort godsgeschenk. 1 persoon heeft al een finale vrijstelling. 3 mensen moeten de test maken. En als dan 1 persoon in deze fase van het spel 2 jokers heeft... ja, als je dan een foutje maakt... Sophie. Dit is het spel. Niet het echte leven. Hier mag, sterker, je moet liegen. Dat is wat we van een mol verwachten en dat is wat iedereen van een mol verwacht. Dus voel je daar niet bezwaard over. Cheers. Het is gestoord. Oké. Niet normaal. Proost, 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 Had proost, ik proost. nooit verwacht. Ik ook niet. Oh, jongens. Zou het met zo zijn? Ik hoop goed, maar die hoop heeft het echt wel. Ik ook hoop dat ze heel dagen... goed is. Ja man, halve finale is niet normaal. En ze ging echt ook door een dal vandaag. Heeft ze echt goed gedaan. Ja. Alles gegeven, hè? Ja. En ik had 2 jokers, waardoor, ja, dat is ook niet Ja, helemaal krijgt eerlijke strijd. Maar de pot is wel rukking laag. Nou, hoeveel staat het nu? 53. 52, 55 volgens mij. 53, 55. Best een mooi bedrag, ik bedoel. Het is wel historisch laag volgens mij. Ja, oké. Het is Wel laag. knap hoor. Ja. Maar in de Het geest, is toch steeds geld. ja, dat is altijd. Dat heb je goed gedaan. Ja, Maar, hoe dan ook, finale. Nou, ik vind dat niet normaal, sorry. Ik vind Ook het niet. echt gestoord. ik denk dat mijn kinderen zo trots zullen zijn. Jouw ouders? Jouw kinderen? Sowieso. Je man ook, denk ik ook. En jullie zelf ook mag Ja, dat het is- leiden. Als in, ik ben ook best... toch dat je dan niet heel vaak trots op jezelf bent, maar nu denk ik wel echt... Cheers, jongens. Ja. Te gestoord. Proost, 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 proost. Dat is wel heel lekker. Goed gespeeld, meiden. Echt heel goed. Triomf. Hallo. Goedemorgen finalisten. Goedemorgen. Goedemorgen. De komende 30 minuten mogen jullie op deze markt souvenirs kopen. Als aandenken aan jullie verblijf hier in Cambodja. Voor elk item wat jullie op deze lijst weten te kopen, verdienen jullie €250 voor de pot. Alleen mag jullie lichaam en jullie souvenirs de grond niet raken. De grond niet raken. De vloer Is... is lava. Hier is de boodschappenlijst en het geld. Alsjeblieft, vanaf nu is de vloer
lava. Ook je voeten. Vanaf nu? Succes! Ja, Oh my god. Oké. Wij moesten in een overdekte markt niet op de grond stappen, maar alles via plastic stoeltjes, via een soort loopbruggetje, via mandjes en kratjes moesten we niet de vloer aanraken en ondertussen producten kopen die typisch Cambodjaans zijn. Wat staat er allemaal? Een durian, een blauwe zonnebril, zout, wierook, sesamkoekjes gedropt. Even meekijken. Paarpot, koekje, vissershoedje. En hier zit geld in om wat mee te Zet maar in jouw kopen. zak. We konden maximaal 27,50 verdienen. Want per goed product was het 250 euro erbij. Maar per misstap, dus elke keer als je de grond raakte, was het 50 euro eraf. Wierook? Ik ga gewoon lezen. We waren echt net begonnen en Maaike die zakt door dat kratje heen. Want het was een soort plastic kratje waarbij je op die uiteinden moet staan. Niet in het midden, want dan... Dus dat was al hoppeta, 1 keer op de grond. Er staan sesamkoekjes. Volgens mij zijn dit dan. Zijn dit al sesamkoekjes? We gaan net even vragen. Hoe heet dat? Nongor. Nongor. Namlungar. Nee, oké. What's the name? What's the name? What's the name? How do you say? Huh? Can I try? Yes. Is it with sesame? Ja, dit zijn toch sesamkoekjes, of ben ik nog gek? Dus toen was het proeven geblazen. Ik hou zelf niet heel erg veel van sesam, dus ik dacht, ik skip. Thank you. Alcohol. Ik zeg dat verschrikkelijk. Ah, jongens, een durian. Hey, jongen, wacht even, Maaike. Hier is wierook. Thank you. Just one durian, one. Ja, Yeah. how much? Maar durian, nou, die durian die ken ik nog hè, van de allereerste opdracht. Oh, het stinkt zo erg. Wat hebben we nu? We hebben sesamkoekjes, durian, Een zout moeten we hebben, dat zijn makkelijke dingen. Noep, zout en een Angkor Wat t-shirt en een spaarpot. nog eens. Doe even hoor. Die. Angkor Wat shirt. Do you also have af Balton Krom Kampuchea? Fonetisch stond op die lijst wat we moesten hebben. Dat komt helemaal niet aan natuurlijk. Iedereen zat dan heel lief zo terug te lachen dat je denkt, nee, dit heeft geen zin. Wacht even. Zet even die kruk terug, Roos. Waarom? Omdat die zo laag is. Ik vind die hoge doof eng. Word ik op die hoog geschat? Nee, want je breekt je enkels. Ik zak hier echt doorheen. Ja, hier kan je niks mee. Oh. Thanks. Maar ja, Can I have a hand? Thank you. Nou is het op zich in die markt niet zo erg om niet met je voeten op de grond te lopen. Want er liggen best wel rare etensresten en visresten en duriankorsten en krabbenpoten en stinkdingen. Dus op zich, om daar niet op te staan, is niet zo erg. Wat wel vervelend is, dat je ook met je handen die kratjes alsnog of die dingen moet pakken om ze neer te zetten. Waardoor je toch denkt, ja, nou zit het niet aan mijn voeten, maar dan zit het aan mijn handen. Hello, sir. thank you. Sorry. So nice. Hier, kijk, als we deze nou daar... Thank you. Oh, you're the best. You're awesome. Kijk, die vrouw die begrijpt het. Akoen. Oh, thank you so much. Alkoen. Oké, kijk, daar zijn allemaal shirts. Auw. Oh, Stijn. Jullie kennen me inmiddels langer dan vandaag. Ik heb een brandwond, ik heb een knie verbrijzeld bij dat spookhuis in die grot. Ik ben gewoon best wel heel erg lomp. Kijk, hier mag je wel, hoor. Woehoe, thank you so much. Akoen. Oh ja. Yes, top. Oh, ik zie een spaarpot. Ja. Yes. Heb je een spaarpot? That little thing. Yes. Can you throw money in it? Yes, it's perfect. Can I buy it? Maar wij moeten even op een Angkor Wat t-shirt. En also another voetbal t-shirt, voetbal. Voetbal t-shirt? T-shirt. Kampuchea. Soccer t-shirt. Boom. Mag ik heel even deze? Ja. Soccer t-shirt. Als jij denkt echt dat ik niet goed ben. Afbalton Krom Kampuchea. Afbal tot kom kamput. Nee hè? Oh. Ik Stijn gedraagt zich inmiddels zo mollig dat ik bijna denk, het kan niet waar zijn dat het zo duidelijk is. Misschien is het dan toch Maaike. I don't know. En dan moet deze zo weer de Ver mogelijk doorspraven. Hier, Roos, loop je weer deze zo. Zo. Hups. Hallo. Vooral die kleintjes en die lagen, dat is En de dan moet ik beste. deze voor mezelf vooral. Ja, die instapper meenemen. Deze moet je achter je laten. Roep nog even wat, Roos. Ja, ik roep nog een vissershoedje. Ik roep nog zout. Ja, loop jij maar door, kijk of je verder dingen kan zien. Ja, we moeten even kijken wat we nog niet hebben, jongens. Ja, loop maar Wil door. je dan deze neerzetten ergens? Hier, deze moeten we gewoon laten. Tillen. Hier hebben we niks aan deze gozer. We moeten die lagen hebben. Past dit? Kijk eens, Roos. Hups.
En doorlopen. Oh, auw. Iedereen tinnitus in die markt. Kijk, die lage hebben we nog. Die hoge moeten weg. Roos, we heten die hoge krukjes erbij. Terwijl ik zag op een gegeven moment wel een soort handigheid in lage krukjes, loopplank. Lage krukjes, loopplank. Hier zijn specerijen toch Nog niet ergens? zout? Nee, het is ook Oh, niet zout. daar is een vissenzoet. Ja, Waar? this one. Can we buy this one? Oh ja. How much? How much? Nothing? Oh, it's for free. Is for free? Een vissershoedje, dit was niet helemaal te koop aangeboden. Maar gewoon van een van de verkopers. Die zei, neem maar mee. Dus dan heb ik ook nog wat geld ervoor betaald. Misschien heeft zij zout. En dan, ja. Ja, Roos, even neerknallen die handel. Sorry! Roos. Roos, cultuurbarba. Ja. Hier moet je echt uitkijken. Oh ja, nu kijk, het is al heet. Hier is het warm. Oh, eeuw. Nu echt? Andersom zetten. Wat is de naam voor zout? Zout? Zet, hier. Roos, wat is de naam voor zout? Ambol. Ombel. Ombel? Ombel? Ombol. Ombol. Ombel. Ombol. Ja. Ombol. Ombel. Do you have? Yes. Can we buy the package? Can we buy? Meid, ik heb zout. Lekker. How much? Een blauwe zonnebril. Blauwe Cool, zonnebril. thank you. Heeft iemand laafjescake? Is dit... Ik dacht, ja, dat kan best doorgaan als spekkoek. Ik weet het woord niet meer, maar ik heb in ieder geval een soort woord uitgesproken wat leek op spekkoek. En zij zo, ja. Blauwe zon. Oké, jongens, we hebben nu nog nodig. Dat al die kleding. Kleding, t-shirts. Daar zijn t-shirts. We moeten naar t-shirts. Hier. En hier, schat, hier. Ja. Kleintje, ja. En neem die kleine hier. Ja. Die grote plank hebben. We zijn heden bij elkaar gebleven, want ja, ten eerste was dat de enige manier om die constructie te bouwen met elkaar en vooruit te kunnen. En daarnaast, elke keer als je de vloer raakte, kostte je dat €50. Dus we moesten elkaar ook een beetje in de gaten houden of niet iemand de hele tijd zo, oh, weer gevallen. Dat je denkt, ja, right. Roos, iets sneller. Kom. Hup, dat ding. Geef mij die plank. We gaan Dit is even door. toevallig dat ik hier eindig. Maar schat, we hoeven geen sieraden. Kijk nou waar ik nu uitkom. Huh? Alsof het meant to be is dat ik hier bij deze kraam. Kom maar, we gaan door. Nee, maar schat, we moeten andere spullen, Roos. Kom maar. Maar dit is toch super mooi? Ja, het is hartstikke mooi. Kijk, Roos die zit dan weer enorm overal een hoedje te passen, een shirt uit een rek te halen. Dat ik denk, lieve schat, wat ben jij aan het doen? Vissershoedje hebben we al. Staat in mijn lip? Ja. Lekker Roos Roos. Mogré, ik zweer het. Roos Mogré, echt waar. Irritant aan... Jullie doen alsof je geen lol mag hebben tijdens die opdracht. Alsof alles heel serieus moet. Je mag ook lachen, hè? Nou ja, heel serieus, we moeten gewoon geld binnenslepen. Lachen, ja, het is op de janken. Roos, we willen geld voor die pot. Kijk, maar ja, dit zie ik gewoon een plak bij haast. Ja, maar ik wil daarheen. Oh shit. Kun je echt niet overal kopen. Ook leuk voor mij, maar niet nu. Dus toen uiteindelijk waren we doorgegaan en toen kwamen we bij de kledingafdeling. Dat je Do gewoon... you have t-shirt like voetbal t-shirt? Af. En dan Het is een- voetbal. Ja, Een soccer, ik heb een hele soccer. kraam vol met shirts. Soccer t-shirt. Maar geen zakker. Voetbal. Ik zie ook niks wat in die Er moet toch ergens hier wel een voetbal t-shirt te scoren zijn? Hoe moeilijk kan het zijn? Daar lijken wel soort van voetbal t-shirt. Is dat voetbal? Ja, voetbal? Oh. Super. Zullen we daarheen, jongens? Let's Ja. go. Lukt dat, schat? Kom. Ja, lukt dat? Oh, ja, goed zo. Zo. Goed zo. Oh, Wie daar nou zijn weer? voetbalshirts. Waar? Ja, voetbalshirts, let's Zo, go. go. Oppassen, schat. Blijf jij maar even daar staan, Roos. Ik ga wel Lang, even lang, voor. lang. Ik heb het idee dat ik jou even moet inhalen op een of andere Ja, absoluut. manier. Heel raar voorgevoel Ik ook. dat moet. Ja. Ja, ik weet niet, Roos. Oh, ja, we wijzen gewoon aan. We want one of those. Can we have one of those? Een Cambodjaans shirt. Nou, ze hadden echt werkelijk van elke voetbalclub hadden ze een shirt. Ik ken ze allemaal niet. Hè? Maar we wisten, we moeten een Cambodjaans voetbalshirt. Is dit team... Dus mensen... Oh! Gaat goed. Mag ik een handje van iemand? Shit, ik sta onder een Anders druppende... is het enorm... Ja. Gaat dit? Oké. Ja, maar deze is wel nu enorm gesneuveld. Emiraten, Sorry. Arsenal, Oh, vreselijk. helemaal alle clubs, behalve Ik ben te lang en te lomp voor dit spel. Cambodian. Ja, ze hebben alle... Is dit Ja, haal ze er even af. Kun je even dan een Cambodian shirt? Zakker shirt? Afbal tot Kron Kampuchi. Afbal... Nee. Zijn de mensen hier? Zakker shirt Cambodian. En we hadden nog iets nodig. Angkor Wat t-shirt. Ja. Angkor Wat t-shirt, too. Yes. En toen was die hele lieve marktvrouw, die pakte ineens een soort blauw shirt volgens mij uit het rek. En daar stond inderdaad Cambodja op. Toen dachten we, ha. Ja, jongens. Ja, daarom. Je bent te zwaar voor die krukjes. Oh, waar is
is mijn mandje? Still in time. Hier hebben we. Ja, een mandje hebben we. Heb jij mijn mandje? Ja, hebben we al. Geweldig, oké. Ja, top. Oh. Ja, Koen, t-shirt. Hebben we een t-shirt? Jezus, jongens. Wat een Ik opdracht. ben kapot. Ja, ik ook. Finalisten, ja, één ding is zeker, zo hebben jullie weekendboodschappen nog nooit gedaan, volgens mij. Laat maar eens even zien wat jullie allemaal gekocht hebben. Wierook, Vissengoed. T-shirt, spaarpot. durian, laagjes koek, spekkoekachtig. Ja, dat is geen layercake. Ja, maar ik had al zo'n vermoeden. Ja, helaas. Ik heb dus helemaal gemist dat jullie dat gekocht hebben. Het was eigenlijk een soort drol in een zakje. Zijn dit sesamkoekjes? Ja, top. Nou, jullie hebben 8 producten gekocht, maar die layercake, die reken ik niet goed. Jammer. Dus dat zijn er 7. 1750 euro voor de pot, in principe. Maar We hebben de jullie hebben 9 keer vloer geraakt. 9 keer. 9. 9 keer dacht ik. Ik heb dat niet bij mezelf kunnen traceren. Maar als ik er 2 keer ben geweest, of misschien 3, en een Stijn 2 keer, dan heeft Roos blijkbaar nog een heel veel aantal keren toch wel op de grond gestaan. Heeft even gedacht, ik ga er even snel, jeetje, zo staan. Volgens mij was dat bij mij maar 2 keer gebeurd. Dus de rest dat bij Stijn heb ik ook wel af en toe op die grond zien staan. Mike heb ik, blijft lastig om haar in de gaten te houden. Ze is zo onzichtbaar soms dat ik bijna niet weet wat ze aan het doen is. 9 keer 9 50 keer. euro gaat er af. Nog steeds 1300 euro. Oké, nou ja. Voor zo'n zaterdagochtend helemaal niet verkeerd. Oh. Sophie heeft jou tot penningmeester benoemd. Ja. Dus deze zijn voor jullie. Dankjewel. Mogen we nog overleggen ook over die penningmeesterschap? Hoe zit dat? Ga je gang. Oké. Zoveel tijd heb je niet meer. Ik Nee, zie jullie later. Dankjewel. Later. Ik heb de pot, dat wilden ze allebei niet. Want de mol doet er natuurlijk alles aan om mij verdacht te maken op dit moment. Moeten we daar niet wat werk van maken? Ja, daar Dat, gaan we het nog over hebben. Waarom? Ja, ik weet niet. Zo'n soort onderbuikgevoel. Heb jij dat ook? Ja, een beetje. Ja, en Oh my god, ik heb de Evil Sisters tegen me. Ik kan toch best die pot een beetje bewaken? Is dat zo? Nu wordt het een soort principe-ding. Ik ga die pot heel erg wel bewaren. En niet aan de mol geven. Dat gaan ze allebei niet leuk vinden. Stoppen we hier. Ja. Kijk of we nog wel een leuk pakje even vinden. Cheers. Laatste Cheers, ronde. cheers. Nog 1,5 dag. Laatste ronde. Van deze opdracht met het shoppen wel leuk. Ik vond het ook heel leuk. Ja. Heel leuk bedacht. Ja. Los van even zakken door Zak door de kaart. de kraatzakken. Ja. Wat vond je de leukste tot nu toe? Van alles? Ja? De kraak denk ik nog steeds. Ja? Ja, geef een opdracht over. Zoek naar een rond plakkaat met een soort diamantoppervlakte. Over. Gevonden, over. Zonder vingerafdrukken. Over. Ja, over. Terug naar de bus. Terug naar de bus. Over. Vond ik gewoon zo Ja. spannend en Ja. zo nieuw en zo gigantisch. En al die techniek en alle... Er was nog zoiets. Zo'n feest. Wat ik me helemaal James Bond voelde. Wanneer was dat? De lasergame. Ja. Ja, ik denk verlaten vliegveld. Ja, vond je dat het leukst? Jij rechts, ik links. Zoek die paraplu. Paraplu, tent, koffer. Geraakt. Ik vond die leugendetector wel heel leuk. Oh ja. Wat de Ray daar zo heel serieus keek, moest ik gewoon heel erg om lachen. Goos, Ray. heb jij kinderen? Heb jij kinderen? Ik heb dat bijna vergeten ben sinds ik hier ben. Ik heb er bijna geen actieve herinnering meer aan. Tuurlijk heb ik kinderen. Weet jij ook, toch? Omslachtig antwoord. Vond je het ook niet heel spannend? Ja, ook wel spannend, maar ook wel leuk. Ja. Mijn 2 mede-finalisten en ik konden een soort trip down memory lane maken over wat we allemaal hebben meegemaakt. En dus ook over het geld dat is verdiend. Het was niet heel veel, maar dat werd ook nog eens in de zak gehouden van Roos. Maar we hebben wat bedacht Wat dan? over die pad. Oh mijn god, daar komt het. Kijk, wij vinden het zelf hartstikke lief, leuk en aardig. Maar we begrijpen niet helemaal de keuze om jou die pot te geven. Dus wij dachten, prima als je die pot hebt. Ja. Maar dan willen we wel gaarne de laatste paar keer als wij nog samenkomen, dat natellen. Ja. Elke keer als we met z'n drieën zijn. Ik zie al voor me
dat de mol nog even op het laatste... Oh, zeg, oh ja, nee, er is nog maar 1500 euro over. Oké. Maar wie van jullie zei als eerste... Ja, bij Roos moeten we het even controleren. Volgens mij was het mijn idee om in ieder geval de check-up te doen. Oh, oké. Om de zoveel uur. Ja, ik vertrouw er niet. Dus het kan zomaar zijn dat ze gewoon echt briefjes zitten verscheuren... en door het toilet zitten spoelen. Dus dat was het idee. En ja, ik ga dat ook enorm naleven, ja. Nee, maar is helemaal goed, schatten. Ja. Gaan we lekker natellen. Is ook goed voor het brein om te blijven tellen. Goed voor het brein. Ik moet heel goed gaan opletten op die pot. Dat vind ik wel vermoeiend. Ik denk, als dat ook nog een ding wordt morgen... dat zij er eerst geld uit jat en dan mij gaan beschuldigen. Dat vind ik een beetje lastig. Maar goed, ik ga hem ergens onder in mijn koffer stoppen... en dan komt het vast wel goed. Ik weet nog dat iemand vroeg aan mij... Als je mee wil doen, wat wens je dan? Toen zei ik, nou, ik lijkt mij gewoon het allerleukst om alles mee te maken. En dat gaat nu gebeuren. Ik ga de laatste opdracht meemaken. Dan is mijn Wie is de Mol goal bereikt. Hallo. Hallo. Finalisten, dit is de laatste opdracht voor de finale test. En dus ook jullie laatste kans om geld te verdienen voor de pot. Die bedraagt nu net iets meer dan 6500 euro. Met deze opdracht kunnen jullie nog 2100 euro erbij verdienen. Maar dan nog is dit de laagste pot ooit. Dus daar moet ik de mol voor complimenteren. Dat is in elk geval een hele prestatie. Jullie kunnen niet alleen geld verdienen voor de pot, maar ook uitvinden hoe jullie je eigen mol hebben gekozen. Oh, oké. Interesting. Ja, dan ga je een beetje met elkaar denken van wat gaan we dan zo zien? En het idee dus dat de groep de mol heeft gekozen. Hoe hebben we dan met z'n allen Roos gekozen? Want ik heb Roos niet gekozen. In het water drijven stukken cirkels van verschillende kleuren. Vis die zo meteen op en neem die naar de picknicktafel en probeer steeds een complete cirkel van 1 kleur te maken. Maximaal 7 in totaal. Steeds als je een cirkel compleet hebt, verdien je geld voor de pot en kun je zien hoe de keuzes van 1 afvaller jullie mol hebben bepaald. Misschien helpt je dat nog laatste stukje in de goede richting. Zet hem op en hou het droog. Dank. Alright. Nou, vissen, jongens. Nou, leuk. Ik heb ooit op de kermis wel eens badeentjes gevist. Daar heb jij mij wel een goeie, want ik wilde natuurlijk al die badeentjes... want ik wilde die grote knuffel. Maar voor de rest, nee, ik ben niet echt een sportieve visser. De opdracht is begonnen! Oké. We stonden op een steiger en kregen allemaal een hengel. En daarmee moesten we dus papieren bootjes uit het water zien te vissen. Oh nee. Oh nee. Dan moet je net Dit is echt lastig. Harry hebben. En in elk papieren bootje zat een 1/3 deel van een cirkel. En die hadden allemaal verschillende kleuren. En als je genoeg hoedjes had verzameld en dus dezelfde kleur had... dan had je 1 cirkel compleet. Dan mocht je naar Rick rennen en dan zeg je daar... oké, ik wil nu zien wat Sophie te vertellen heeft. Of Ray, of Nora. Ja. Ik had wonder boven wonder het eerste bootje te pakken. Ik had dat niet helemaal verwacht, maar blijkbaar zit er toch iets van een visser in mij. Ja, we konden geld verdienen en we konden erachter komen hoe wij als groep uiteindelijk de mol gekozen hebben. En ik dacht, ja, 1 ding is zeker, de mol gaat heel hard lopen bij deze opdracht. Want die wil natuurlijk zoveel mogelijk namen bij zichzelf neerzetten, zodat wij die informatie niet krijgen. Dus die gaat proberen, kan niet anders, om zoveel mogelijk bootjes binnen te halen. Oké. Sorry,
Kom je bij jou? Sorry. Ik moet even het gevoel krijgen. Ik ben helemaal geen ervaren visser, dus je moet even goed kijken hoe dat werkt. Maar toen ik hem eenmaal door had, ging hij eigenlijk best aardig. Shit. Ik heb nu al dezelfde kleur als jij. Wat heb je daar nou aan? Ik vond Stijn ook wel lekker gaan hengelen. Roos kon het niet helemaal. Ik dacht, Roos had niet zo'n lekkere start volgens mij, maar die was op een gegeven moment ook wel on a roll. Maar in ieder geval, ik ging me nu maar concentreren op mijn eigen bootjes. Klontjes. Ja. Kijk uit. Gaat best goed, hè? Ik heb lange armen, ik heb lange benen. Dat hengelen ging best wel goed, dat rennen ging prima. Dus ik had best wel een beetje een voorsprong. Kom nou toch, vriend. Hij is verloren. Nou, vreselijk. Arme ik. Zo is het dan maar. Mijn eerste cirkel in het oranje, mijn favoriete kleur, dus dat was denk ik gewoon een sign, was compleet. Stijn, van welke afvaller wil jij de keuze zien? Sophie. Dan zet ik die bij jou. Ja. En dat was heel fijn. Toen dacht ik, oké, dat was eigenlijk sowieso de enige naam die ik echt heel graag wilde. Ik was dus best wel gewoon gedreven met al die bootjes halen en dat ging goed. Maar ik had elke keer andere kleuren. Dus ik had wel 2 stukken, maar ik moest er nog 1. En dan kwam er weer een andere kleur. Dus ik had maar niet een hele cirkel compleet. Ik heb een complete. De eerste puzzel die ik compleet had was donkerblauw. Dus toen mocht ik een naam kiezen. Van welke afvaller wil jij de keuze zien? Van Sophie. Die is al vergeven. Oh. Ik kon bij deze opdracht gek genoeg best wel goed in de gaten houden over wat de andere 2 deden. Dus ook wat ze zeiden bij Rick. Want ik liep net wat trager langs dat tafeltje waar ze moesten staan om te horen welke namen zij kozen. Van Teun. Daar heb ik weinig van meegekregen, want het is natuurlijk vrij snel afgevallen. Ik heb daar nooit echt kunnen achterhalen wat of hoe hij gestemd heeft, omdat ik ook niet meer met hem gesproken heb. Dus dat leek me een goeie. Denk je dat je meer geluk krijgt met mijn hengel? Nee, sorry. Ik wil graag mijn eigen hengel. Schat. Nee, sorry. En mag ik mijn eigen hengel? Dat was minder zwaar. Jongen. Hier niks. Ik had een paarse cirkel compleet, toen rende ik weer naar Rick. Welke kandidaat wil je de keuze zien? Ray. Ray gaat naar jou. En dat is eigenlijk omdat ik hem een van de meest tactische en slimme kandidaten vond in dit spel. Ook al heeft hij het niet heel lang volgehouden. Maar ik was wel benieuwd naar zijn redenen en naar wat voor informatie hij misschien voor me had. Ik zag intussen Stijn weer rennen en weer eentje krijgen. Ik dacht, ja, dat is wel lekker, want hij gaat daar sowieso meer informatie mee krijgen dan ik. Gepakt, weer niet een volle cirkel. Nee, ik zag Roos ook weer lopen. Die had ook weer een cirkel rond. Cirkel compleet? Yes. Van wie wil jij Wie heb je nog over? zien? Ik heb Gabriel, Sam, Bridget, Nurben. Gabriel, Nora, shit. Daar heb ik Nora gekozen en daar heb ik achteraf een beetje spijt van. Want daar heb ik best wel veel mee gesproken. Dus ik had beter... En die heeft ook wel eens gezegd, joh, Roos, je bent voor mij... je lijkt wel een mol, dus... Achteraf had ik beter een naam zoals Sam of zo kunnen kiezen. Omdat dat voor mij ook nog een beetje een vraagteken was wat die nou had gekozen. Ja, nu dan. Nu heb ik eentje vol. Ja? Ja, Welke kleur? rood. Zeg het maar. Van wie wil je de keuze? Ja, is al waarschijnlijk van Sophie is al weg? Ja. Nee, Sophie is al weg. Nora is ook al weg. Bridget, Gabriel of Sam in de aanbieding? Sam. Ik hoorde bij Maaike, toen ik daar langs liep, dat zij voor Sam koos. Dat vond ik ook wel een interessante en goede keuze. Dus die heb ik sowieso meegepikt. En ik dacht te horen dat ik heb gehoord wat Roos zei en dat ze Nora haar naam noemde. Dus ik wist wel een beetje welke kant zij op gingen, ja.
Ja. Zo, kandidaat. De laatste opdracht is voorbij. Ja, man. Er zijn in totaal 5 cirkels gelegd. Dat betekent dat jullie €1500 met deze laatste opdracht hebben verdiend. Hoppa. Lekker. Roos, zijn voor jou. Top. Alsjeblieft. Thanks. Kom je net boven de €8000. Nou ja, Daar gaan we het mee doen. oké. De stand van de pot is historisch laag. Het is echt gênant. Heb ik daar mijn knie voor verbrijzeld en mijn schouderpijn door al dat zoutgejoekel? 8.055. Ja, het is geld. Het is een fijn bedrag. Ik zou liegen als ik zeg dat het niet fijn is om dat extra op mijn bankrekening te krijgen. Maar €8.055. Het laagste bedrag tot nu toe. Absurd. Ik ben benieuwd of de nieuwe informatie jullie wat oplevert. Of er puzzelstukjes op hun plek vallen. Zoals ik al eerder zei, als je het grotere plaatje ziet, dan is de kans klein dat je nog in het duister tast. En misschien dat je na vandaag wel zeker weet wie de mol is. Ik wens jullie succes. Eindelijk dat grotere plaatje, jongen. Nou, Zo. En toen was het moment dat wij naar onze geclaimde persoon mochten gaan van de groep. En ja, ik had Sam, Stijn had Sophie en Ray. En Roos had Teun en Nora. En toen mochten we de filmpjes zien. En toen mocht ik eerst Teun zien. En het kost best wel even tijd voordat je weet waar je naar kijkt. Adaptief, sociaal en misleidend. Maaike ging een beetje creatief met haar woorden om. En Roos is meedogenloos. En dat jij het ook nog eens. Sociaal zit ik toch bij Stijn. Oké. Oké. Duidelijk. Toen mocht ik de eerste boomhut in, die van Sophie. Haar gezicht hing aan de voorkant, was heel erg leuk om te zien. Ik wil informatie van Sophie, want ze heeft het spel goed gespeeld. Ze is slim, ze is tactisch. Wie heeft zij gekozen? Wat voor informatie heeft ze? Deze? Ik denk dat je wel echt stressbestendig moet zijn. En deze? Nee joh. Roos, besluitvaardig. Meedogenloos. Meedogenloos, sociaal en brutaal. Nou, bedankt, Sophie. Oké. Ik had er 1, dus ik had sowieso al minder informatie. Maar ik dacht, we gaan het zien. En dan kwam het filmpje met Sam. Meedogenloos, brutaal en zelfverzekerd. Wat is hier dan de theorie achter? Het enige wat ik dacht is... waarschijnlijk hebben wij allemaal alle eigenschappen die de mol moet hebben... om een goede mol te zijn, bij Roos gezet, los van elkaar. En in het totaal heeft zij daardoor alle bordjes verzameld... en is zij daardoor de ideale mol. Sam koos voor Sophie. Right. Maar niet iedereen heeft op Roos geklikt. Dus dat kiezen heeft niet te maken gehad met het klikken... maar met die bordjes, die eigenschappen toedichten.
En ik denk dat daar de crux zit, dat daar de sleutel zit. Na de video van Sophie mocht ik nog een andere boomhut in, die van Ray. Dus ook weer hoppeta omhoog en daar stond weer een tablet klaar. Ja, kijk, als ik het zo neer zou leggen, dan is deze meedogenloos. Al die andere zijn ook allemaal waar, maar creatief en observeren, die hebben volgens mij met heel veel met elkaar te maken. En ook hij hield wat bordjes omhoog. Meedogenloos, creatief, adaptief. Ik weet niet eens meer wat hij allemaal zei, maar wat ik wel weet, hij heeft niet op mijn naam geklikt bij de test. Misleidend heb ik gekozen. Creatief en sociaal. En ik denk dat deze een beetje overkoepelend is. Ja, kijk, ik denk dat we eerst hebben gekozen hoe moet een mol zijn. En bij die molestatie, wat vinden wij belangrijk bij een mol? Vervolgens hebben we in die tempel die eigenschappen aan iemand toegedicht. En op basis daarvan is denk ik die mol gekozen. En mijn theorie, maar ik heb natuurlijk geen idee, is dat uiteindelijk die naam, zo van wie is nu de mol, dat niet degene is die stemmen heeft gekregen, maar juist degene die het minst is genoemd. Omdat hij dus het meest onzichtbaar is gebleven op dat moment. Waardoor hij dus een geschikte kandidaat als mol is. Degene die het minst verdacht werd door die groep op dat moment. Finalisten, ik hoop dat het zien van de keuzes van de afvallers jullie wat meer inzicht heeft gegeven. Ik wil jullie een hele goede reis wensen vanavond. Want jullie gaan terug naar Phnom Penh, de hoofdstad. Daar maken jullie morgen de finale test. En daarna zien wij elkaar weer. Voor de ontknoping van het 25e seizoen van Wie is de Mol. En dan krijgen jullie ook het antwoord op die ene vraag. Wie is de mol? Tot morgen. Wow, krijgen we Zo'n antwoord? Wow. Morgen een antwoord? Nee, hij ziet ons morgen, maar we krijgen later denk ik een antwoord, toch? Nee, hij zegt, Hij zegt morgen. Morgen krijgen jullie antwoord op de vraag. Ja. Echt? Ja, Dat verstond ik zegt ook. hij. Oh. Het avontuur is bijna gestopt, maar morgen hebben we eigenlijk de belangrijkste dag ever. Ik kan niet meer. Nee? Niet. Leeg. Nog even doorzetten. Eén dag. We gaan terug naar de stad. En dan langzaamaan richting het vliegtuig naar huis naar mijn kietjes. Dat vind ik ook heel leuk. Oh mensen, we gaan weer terug naar Phnom Penh. Ja, terug. En dan Nog 1 dag. nog 1 dag, nog 1 test. Hoofdvol verhalen. Nou, niet normaal. Ja. En dan komen de andere kandidaten nog terug. Dat En praat ik echt uitslag. nog zo. Ik hoop inderdaad wel echt dat we ze nog gaan zien hoor. Ja. Ze zijn toch ook ergens een soort van echt wel matties geworden. Iedereen. Ja. En ook dat je denkt, bijvoorbeeld Ray, weet je wel, een soort van stoere buff guy. Die dan meid, weet je wel, als ik dat tegen hem zeg, omdat hij dat ook grappig vindt. Ja. Snap je? Ja, Van je groeit totaal ook wel naar verschillende elkaar types toe. die dan samenkomen. Dat vind ik wel echt cool. Ja. Ja, dat is absurd. Ik vind het één groot avontuur geweest. Ja. Nou, zeg dat, ja. Niet, en ik heb ook geen ander woord voor dan dat. De finale test. De 3 finalisten krijgen 40 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. De kandidaat die het meeste weet, wordt de winnaar. En gaat met de pot naar huis. Halverwege aflevering 1 was er pas een mol. Dat is A, gestoord en B, eigenlijk ook een soort perfect iets om naar in te zoomen. Omdat wie is er anders nadat er tegen diegene werd gezegd, jij bent de mol. Maaike. Dag Roos. Hallo. Jij
bent. En nadat we dus dat allemaal hebben gehoord en terugkwamen in het hotel en daar nog een drankje gingen drinken met z'n allen. Maar iemand gaat straks slapen en denken... Ja, oh my god, hoe ga ik deze klus klaren? Toen was Roos een van de eerste die naar de kamer ging. Toen dacht ik, ja, omdat je denkt, hoe ga ik dit overleven? Roos die staat wel echt al vanaf het begin op mijn netvlies. Ik had er niet afgeschreven. Wat grappiger bij Roos is vanaf het begin geweest dat ik haar zo groot verdacht vond spelen, dat ik dacht, nee, dat kan niet. Dat is te dik erbovenop, dat is niet handig, dat moet je niet doen. Ik weet nog dat we dat feestje gingen vieren met elkaar, met al die elementen die we moesten brengen naar de boot. En dat was het moment dat zij het blad met de spinnen moest vasthouden. Dan moet je kijken, dit zijn een soort... Je moet hem in je hand houden, dat dienblad. Ik heb hem de hele tijd in mijn hand. Serieus, ik heb hem niet losgelaten. Maar ik denk doordat ze met haar hand aan het haar gezeten, dat ze daarmee de boel heeft gesaboteerd en niet het volle bedrag heeft gekregen. Een goede mollenstreek. In een kluis moesten we codes kraken en daar waren jokers te verdienen. En ik had vrij snel een joker en daarna had Stijn vrij snel een joker. En toen zei ik tegen Stijn, zonder dat de rest het hoorde... Wij hebben een joker. Als we deze ding openmaken, waarom zouden we dat doen? Dan geven we een van die anderen een joker. We kunnen het ook net doen alsof we deze opdracht niet snappen. En Stijn was toen niet heel erg verbaasd en heeft daar ook nooit meer vragen over gesteld. Kijk, een mol is natuurlijk nooit verbaasd over de mollenstreken van een ander. Want die kijkt gewoon van een afstandje en die denkt... oh, oké, jij doet mij na, jij probeert wat, dit en dat. En dat vond ik achteraf verdacht. Dus zo wil ik het spel ook vanaf toen gaan spelen. Af en toe dingen doen, alleen maar om te zien hoe de rest reageert. Deze rode verstoppen. Jij bent echt eng. Roos die heeft een rooi servet weggegooid. En toen dacht ik, oké. Nu ben je heel opzichtig aan het bollen. Want je kan heel erg als kandidaat zeggen... joh, ik heb mijn joker al, prima. Boeien, we gaan niet voor het geld, want we hebben nu al onze eigen jokers. Waarom zouden we? Waarom zouden we die andere twee nog helpen? Maar toen dacht ik ook... dit is gewoon zo opzichtig mollen... en het dan verkappen als fanatieke kandidaat. Ja, job well done. Ja, ik weet nog goed bij dat Wie van de Drie... dat wij met z'n allen hadden besloten... we moeten op Stijn stemmen... En daar ging Roos toen helemaal op in. Die zei, nee, volgens mij niet. Dus hij heeft toen voor Ray gekozen, want Ray sprak de waarheid. Maar ze wist zeker dat wij met de meerderheid toch op Stijn zouden stemmen. Dus dat haar stem niet door zou gaan. En Gabriel, Stijn. 4 keer Stijn. In een hostel. Zie je, ik wist het. En dat betekent dat jullie geen geld hebben verdiend met deze opdracht... en dat Stijn 2 jokers heeft. Maar heeft ze wel even een soort van geloofwaardigheidsboost gekregen. Van, oh ja, je had wel gelijk. Het beeldhouden, zo'n Boeddha-hoofd beeldhouden. Het was ook weer een waanzinnige opdracht. Op een gegeven moment kwam de uitslag en wat bleek? Mevrouw had een 10. Een 10? Een 10 voor Roos, daar zat de 700 euro in. 700 euro hebben we misgelopen door die actie van Roos. Bij de opdracht waarbij we achter op de scooter mochten naar Angkor Wat... was Stijn vooral in het begin heel erg bezig met ons te beïnvloeden... door te zeggen, we moeten die moeilijke opdrachten nemen. We moeten de moeilijke opdrachten nemen, dat is belangrijk, krijgen we veel geld. Terwijl ik gelijk dacht, we moeten de makkelijke nemen... want we gaan dit niet kunnen, dit dansen wordt ingewikkeld. Dat was het ook. Het is moeilijker dan je denkt, hoor, denk ik. Ik zou voor de moeilijke gaan. Ja? Ja, want als we per persoon 1 minstens onthouden... Of als we er allemaal 2 onthouden, kun je verifiëren. Nou... Het is heel lastig om zelf als kandidaat in te schatten waar de fouten liggen tijdens zo'n opdracht. Maar de mol had daar wel profijt van. Oh, heel veel waren heel enthousiast over dat verlaten vliegveld. Ik vond dat echt een rotopdracht. Dit was de ultieme mollenopdracht om het te saboteren. Dat paarse sudoku-boekje, jongens, moet bij die vast. Die paarse ligt al goed, Roos. Je kon alles zo in koffers flikkeren. Je kon andere dingen eruit halen. Maar sommige werken niet, klopt dat? Ja, bij mij was er ook eentje niet. Deze doet het niet. En dan waren er ook nog poppen met een paspoortje. Dat werkte als zo'n verjaardagskaartje met een bericht erin. Nou, die heeft ze natuurlijk 1 voor 1 gewoon kapot gemaakt. En dan riepen we nog, hij doet het niet. Maar dat had zij natuurlijk al lang aan alles lopen rukken. En ik merkte dat ik daardoor die opdracht gewoon echt niet leuk vond. Het Spookhotel.
Ik is een gemoedelijke sfeer, ja. Ik hoorde op een gegeven moment geluid uit een badkamer komen. Stijn. Ik denk, wie is dat? Moet ik daar überhaupt heen? Is dat een kamermeisje die me nu aan het lokken is? Dit is doodeng. Maar nee, wat lag daar in een badkuip? Roos Mogré. Wat ben jij in godesnaam aan het doen? En Roos die ligt, nadat er al een paar kluizen open waren gehaald... want daar kwamen we later ook achter, in een bad met geld achter de BH. Ja, ik vond het ook, ik moet ook gewoon lachen, want ik vond het ook vooral heel grappig. Maar ik vond het ook wel verdacht, omdat ik dacht, ja, dit is weer zo Roos die dan zegt... ja, maar ik heb geld, nu hoef ik niks meer te doen, ik ga me nu verstoppen, dat is een betere tactiek. Lieve schat, je had wel ietsje meer mogen doen, ook als mol, want die pot is al zo laag. Bij de opdracht waarbij we moesten bieden op een vrijstelling, legde Maaike die vrijstelling op mijn tafeltje. Oftewel, die wilde mij het spel uit. En toen dacht ik, een mol zou mij daar nooit hebben weggestemd. Stijn hield mij erin en maakte mij het volgens mij ook nog eens makkelijk. Want die wilde eigenlijk liever dat ik die vrijstelling zou krijgen dan hij. Want dan ging er 7.000 euro uit de pot in plaats van 5.000 euro. De finale vrijstelling is voor jou, Stijn. Ach, kijk eens. Oh my god. Ik hoop dat het de moeite waard is geweest. Lekker, jongen. Hij had die vrijstelling helemaal niet nodig. En hij was er ook helemaal niet hysterisch blij over. Je had gewoon liever gehad dat ik die vrijstelling had gewonnen. Maar je was denk ik wel tevreden met jezelf... want je hebt in ieder geval de rest weggespeeld... die allemaal veel minder hadden. Nu heb ik te grote concurrentie met de rest. Ik moet nu echt in die kokervisie gaan zitten, in die tunnelvisie. Want anders, dan win ik niet. Ik ben 100% zeker van mijn mol. Mijn mol is Roos Mogré. Ik had misschien eerder moeten doorhebben dat het Stijn was. Dan had ik misschien toch meer geld kunnen ophalen. Ik weet het niet. Het was ook een beetje vechten tegen de bierkaai. Hij is gewoon heel goed zijn gang gegaan. Dus well done, well played. Oh, Roos Mogré, wat heb jij mij voorgelogen. Maar ik heb jou gezien. Ik zie alles. Ik hoor alles. Ik weet mijn antwoord. Wie is de mol? De Roos. Ik heb voor mijn gevoel al gewonnen en ik gun Stijn echt de winst en het geld. Als Stijn straks toch zegt, ik ben een mol, dan heb je het beste spel ooit gespeeld. Als Maaike de mol is, dan betaalt zij mijn therapie. En ik heb er nog wel over nagedacht, want ze zou een hele goeie zijn. Ja, stel zij is de mol, dan word ik echt gek. Dan word ik gek. Ik kan het me niet voorstellen dat Maaike echt op mij zit. Maar die is niet gek. En ik ben het niet. Dat weet zij ook. Als mijn gevoel klopt en Stijn is de mol, dan is het een ongelooflijk goede mol. Want als je zo last minute benoemd bent tot mol, zonder dat je dat van tevoren wist, en dan ook nog eens een historisch lage pot weet te bereiken, dan ben je wel gewoon echt een held. Dan heb je het echt verdomd goed gespeeld. Nee, in dezelfde lift. Oh, weet u nog wat we in deze list stonden ooit? This brings back memories. Ik moet overgeven zo meteen, denk ik. Nee, niet doen. Mag ik een applaus voor onze finalisten? Maaike, Roos en Stijn. Hallo meiden. Oh. Finalisten. 3 weken geleden vertelde ik jullie op dit dak in Phnom Penh dat jullie zoektocht naar de mol begonnen was zonder een mol. En dat jullie inmiddels die mol
zelf hadden gekozen. Jullie uitverkorenen hoorden dat vlak voordat deze persoon de lift instapte. Een reine kandidaat werd een mol en kreeg een gigantische verantwoordelijkheid op de schouders. Maar ik wil jullie als hele groep complimenteren, want de persoon die jullie gekozen hebben was totaal onvoorbereid, geknipt voor deze rol. Aan de hand van molbriefingen op locaties ging deze persoon onverschrokken te werk. Met als pijnlijk eindresultaat de slechtste pot in 25 jaar. Goed gedaan, Mol. Maar wie was daar verantwoordelijk voor? Maaike. Als iemand snel van rol kan wisselen van jullie, dan ben jij dat. Het is je vak om te doen alsof je anders bent dan je bent. Schuilt achter die vriendelijke, sympathieke en alerte kandidaat een sluwe mol die het spel naar haar hand probeerde te zetten? Als je in de schijnwerper stond tijdens een opdracht om te zingen of te dansen, niet bepaald voor jou onbekend terrein, verdiende je nooit het volle pond. Op de Zoutvlakte liet je €3000 liggen voor 2 jokers. Terwijl je aan het begin van het spel nauwelijks moeite deed om die ene joker die Sam van jou had terug te krijgen. Had je geen jokers nodig? Of wilde je die alleen maar als dat ten koste ging van de pot? Ik word gek. Roos, betrouwbare journalist, spreekt altijd de waarheid. Behalve in dit spel. Bijna niemand leek je te vertrouwen. Terwijl je in je werk leunt op feiten en altijd duidelijkheid geeft, zaaide je hier verwarring. En was je soms opzichtig aan het saboteren. De leugendetector sloeg bij jou alleen maar uit door je omslachtige antwoorden. En jouw 10 voor houtbewerking leverde niks op voor de pot. En je loog over je bod op de finale vrijstelling. €7000. Busted. Was jij de uitgekookte kandidaat die graag op een mol wilde lijken? Om de rest te misleiden en de winst veilig te stellen? Of ben jij de mol? Stijn, de Benjamin van de groep. Fotograaf, schrijver, presentator, een echte duizendpoot. En een nogal, hoe zal ik het zeggen, uitbundige aanwezigheid. Niet bepaald subtiel molmateriaal. Hoe heb jij nou kunnen saboteren zonder dat de anderen dat door hadden? In het spel koos jij vaak de posities waar geld te verdienen was, al leidde dat niet altijd tot winst. Zeker niet als er troeven te krijgen waren. In het volle zicht verminderde jij de groepspot met meer dan de helft voor een finale vrijstelling. Maar dat werd je al snel vergeven, want ja, een fanatieke kandidaat heeft op zijn tijd natuurlijk wel troeven nodig. Stijn, heb jij de anderen verblind met je vriendelijkheid en je enthousiasme, zodat zij niet meer konden zien wat je echte missie was? Namelijk hun mol zijn. Beste mol, je hebt je taak volbracht. En hoe?
mijn complimenten voor hoe creatief, hoe meedogenloos en toch ook sociaal je was. Het is tijd voor de waarheid. Maaike, Roos en Stijn. Hier staan jullie voor me. Een finalist, een winnaar en een mol. Maar wie begon als kandidaat en wisselde van rol? Wie is de mol?